Hey, leuk dat je kijkt. We zijn hier in Imagine IC voor de tentoonstelling Diep Geworteld. Over 30 jaar nalatenschap van de Bijlmer Vliegramp. En we gaan de documentaire kijken, Een Gat in Mijn Hart. En jullie mogen met ons mee. Ik denk dat vanavond vooral in het teken stond van verhalen vertellen en gesprekken blijven houden. Voor heel veel mensen zijn het zelf nog aan het verwerken. Ja. En als ze dan ineens onderdeel moeten zijn van een maatschappelijk gesprek, dat is heel ingewikkeld. Dat er meestal niet echt werd gesproken met de bewoners. Hè? Het ging altijd over de bewoners. Een gat in mijn hart. Dat is dus de tekening van papa. Kijk. Vanuit Imagine IC praten we een paar jaren met verschillende personen over de Bijlmer Vliegramp. Op de vloer hier in huis hebben we een tentoonstelling die erover gaat. Wat de documentaire betreft hebben we een paar gesprekken gevoerd met mensen die de documentaire ziet. En daarbij heb ik die gesprekken ook mogen leiden. Is er ook meer bekend over de ongedocumenteerde mensen die toen daar hebben gewoond? Het is zeer rauw en 30 jaar na dato blijft het een rauwe plek. En welk verhaal heeft u gehaald uit de documentaire? Je ziet een moment dat Akwasi bij mevrouw Carrie Laus hier aan tafel zit. Het verhaal van hoe zij als docent de kinderen heeft geholpen bij de eerste momenten van verwerking, dat blijft me heel erg bij. Bij mij is vooral een gedeelte met Akwasi's broer achtergebleven. Dat hij het juist weg had gestopt om door te kunnen gaan. Het was een hele goede leerzame ervaring. Wat heel veel mensen kunnen zien, maar tegelijkertijd leer je zelf beter kennen. Andere mensen leren gewoon iets nieuws. En dat is gebeurd als het gaat over de vliegramp in de Bijlmer. Als het te hard geluid hoort, dan krijg je meteen weer die flits van de ramp. Maar het is wel belangrijk dat we op educatieniveau dit ook kunnen blijven onderwijzen. Dat de jeugd dit ook weet, ja. Dat de nieuwe generatie dit vooral weet. Welk verhaal over de Bijlmer Vliegramp wilt u meegeven aan de komende generaties? Ik vind het belangrijk dat we weten wat er toen is gebeurd. Wat voor pijn het heeft veroorzaakt. Ik wil een uitnodiger om naar Amsterdam te komen, naar Imagine IC. Omdat Imagine IC laat zien wat de mensen zien in hun eigen samenleving. En op die manier meer kennis mogen verkrijgen over deze belangrijke gebeurtenis.